Jullie hebben er even op moeten wachten. Maar ze komen dadelijk toch echt hier op het podium. Status quo forever. Bestaande uit Jeroen, Rossi, Schepers. Jeroen, kom erbij. Kom erbij, Jeroen. Applaus. Thijs, Parfit, Kivits. Peter-Jan, Miske, bassist. Hij kijkt heel vrolijk. En Sjoerd Boom, drums. Wij zijn als Oranje Vereniging heel blij dat we deze band hebben contracteren. En terecht zegt het, tuurlijk. Een band die zaterdag nog in Tiel optrad, zondag in Antwerpen, heb ik begrepen toch? En nu in Geleen. Dat is geweldig. En ik mag het verklappen, Jeroen. Jullie hebben je opgegeven voor het SBS-programma Tribute of the Bands. En ik vind dat zij mee moeten doen. Wat vinden jullie? Hij zegt, wacht wat dat ze gehoord zijn, maar we hebben al een stukje gehoord. Jullie gaan covers spelen, een uur lang, de bekende hits. We gaan met z'n allen, denk ik, meezingen, meedansen, springen, doe wat je niet laten kan. Maar ik wens jullie heel veel succes. Give it away!
Hallo! Hey, wij zijn Status Quo Forever en wat een geweldige dag om hier bij jullie te mogen zijn. Bevrijdingsdag. Super initiatief dit festival. Volgens mij hebben jullie er heel lang op moeten wachten, maar nu is het er. Zijn er hier Quo-fans in Geleen? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, ik kan ze niet meer tellen. Duizenden mensen in Geleen. Quo-fan. Hey, wij gaan voor jullie een uur lang alle hits van Quo spelen. En some more. En we hopen jullie dat jullie ervan genieten. You want me to stay?
Op gitaar, onze eigen parfait, Thijs Kiewits. Die daar niet zien van achteruit. Hiervoor is nog plaats, hè? Hiervoor is nog plaats. Corona is gelukkig zo goed als voorbij. We kunnen allemaal weer lekker dicht bij elkaar staan. Elkaar lekker knuffelen. Hiervoor is nog plaats. Kom maar naar voren. Wij bijten niet. Spelen! Spelen een uurtje. Dus we spelen zoveel mogelijk hits. Er zijn 3 manieren om dat te doen. Eerst is minder ouwe hoeren. Tweede is snel de hits achter elkaar spelen. En de derde,
en daar is Quo een beetje beroemd om, is de medley. Wij gaan voor jullie nou de Proposal medley spelen. Feeling
Geleen, het volgende nummer krijgt op bevrijdingsdag wel een heel apart tintje. Helaas actueler dan ooit, wegens de oorlog in de Oekraïne natuurlijk. Het is de allergrootste hit van Status Quo. Niet alle Quo-fans zijn er even dol op, maar het is een enorm grote wereldwijde hit geweest, dus daarom spelen we hem ook. Het is geschreven door de Nederlanders Bolland en Bolland. En Geleen, echt, help ons hier doorheen, hè, allemaal. Dit is In the Army Now. In a foreign land, Vladimir does the best he can. You're in the army now. Come on! You're in the army now. Now you remember what a draftsman said. Nothing to do all day but stay in bed. You're in the army now. Let me hear it! You're in the army now.
En anders wij wel.
is vaak in de buurt, maar misschien kunnen jullie er iets aan doen. En hierna natuurlijk de jongens van Fever of Life. En we blijven echt nog wel even kijken hoor. Want het is in Gold. Hartstikke Gold. Ons laatste nummer. Wat wordt het laatste nummer? Ah, vooruit dan. We zijn de echte kenners hier. Ja, Caroline is ook. Uit Caroline! Helft eens een beetje stemmen, want ondertussen. Kan je me iets meer zang op de monitor geven, nou, geluidsman? Ja, dank je wat. Ik moet naar 4 hoogte. Nee, dat komt los, hè, dat laatste nummer. Hè. Dat hoor in het begin allemaal lekker, maar dit wel lekker. Ja, joh, een beetje glimmen. We gaan het maar eens proberen. Ja.